Erin richt gelukkig weinig schade aan op de Bovenwindse eilanden. Orkaan Erin is afgelopen zaterdag langs de Maarten, Saba en Stesia gegaan. En er werd natuurlijk van tevoren met angst en beven gekeken naar deze orkaan, die uiteindelijk uitgroeide tot een orkaan met de kracht van 5. Dat is een hele zware orkaan, maar gelukkig is de orkaan relatief ver van de eilanden gepasseerd. Tot bijna 300 kilometer ten noordoosten. En was er natuurlijk wel sprake van veel wind en veel regenval. Ook was de zee onrustig, maar er is gelukkig weinig schade aangericht door het passeren van Erin op de Bovenwindse eilanden. Maar hij is nog niet uitgeraasd en hij zal misschien in andere eilanden op het Caribisch gebied meer schade aanrichten. In Puerto Rico zaten al 150.000 mensen zonder stroom door de komst van Erin, die nu de eerste grote orkaan is van het orkaanseizoen.